Frank. Hebben we merken wij nu op alle nutsmesten in Schoten stickers. Stickers. Vol in ons openbaar domein, vol stickers. Dit is Vlaamse grond en wonderbaarlijk met daarop de discussie die Monique indachtig is. Verantwoordelijke uitgever Tom van Grieken. Dezelfde die dat is komen proper maken en het daar nu volledig terug volgeplakt. Dat is toch wel een stukje schandalig hoe hypocriet kunnen zijn. En dan lezen we daar nog een artikel, want ik ben het. Allee, ik ben het stilletjes aan beeld worden. Dan lezen we daar nog een artikel. Gemeente schiet tekort in wijk Deuzelt. Op al de andere helft van ons openbaar domein, mijn mensen, dat is dan uw jongerenafdeling, meneer Boezeke, die ons gemeentearbeiders daar wat kon belachelijk maken, omdat ze hun werk niet goed doen in het Kogelspark. Natuurlijk doen die hun werk niet goed in het Kogelspark, die hebben daar geen tijd niet meer voor, omdat die op alle openbare palen in de gemeente Schoten stickers moet gaan weghalen van verantwoordelijk uitgever Vlaams Belang Jongeren. Ofwel is dat lompigheid, ofwel is dat puur vandalisme, ofwel is dat een strategie om ons diensten zo te overbelasten met het moeten weghalen van al dat vandalisme op die palen die door jullie wordt aangebracht, dat ze geen tijd meer hebben om het park schoon te maken. En dat helemaal. En dan dacht ik van, ik kon er niks over zeggen, maar daar kan ik er wel iets over zeggen. Herinnert u deze brief nog, meneer Boezeke? Nee, dat zal ik eens zeggen. Dat is toen dat je onze dienst integrale veiligheid terecht wees, omdat die toevallig, en ik was fout, heel goed, omdat die toevallig een bord way in, way out in het park hebben gezet. Herinnert u daar nog? Europese veiligheidsrichtlijn. En dat moest in Nederland. U hebt u gelijk gehaald bij de taalcommissie. Hier staat het woord erop. U hebt gelijk. Nu hangt u zelf stickertjes met Make Vlaanderen Great Again. Allee, over correct gebruik van het Nederlands, daar vind ik het toch ook wel helemaal over. Dus met alle respect over de manier waarop dat je politiek doet, hoe hypocriet kunnen zijn. Piet, ik heb altijd gedacht dat jij een man wordt met een eergevoel. Ja. Maar hoe komt dat dat heel schoten volhangt met stickers van uw partij? Ik heb overlast van uw mede-kornaten. Een boom gekregen om een bos te planten in Schoten. Hè? En wel bedankt voor de cadeau, Piet. Ik kon dan een cadeau teruggeven. Eerste nummer met wat vodden en ik zou heel graag hebben hè, dat je die palen en al die nutskasten in Schoten terug op proper maken. Want ik vind het beneden alle pijl. Sorry.